Dit is de Bruinenburger Sluis. Ligt in de Grebbelinie, op de grens van Leusden en van Woudenberg. Het is in slechte staat. En dat komt eigenlijk doordat er een aantal bomen staan, een vijftal bomen, die met hun wortels de muren kapot drukken. Als daar niks aan gedaan wordt, dan stort de sluis in. En in overleg met de Staatsbosbeheer, de gemeente Leusden en de gemeente Woudenberg hebben we besloten om eerst de bomen te verwijderen en daarna de sluis te renoveren. Na afloop van renovatie zullen we op een aantal plekken op afstand van de sluis nieuwe bomen planten. Het wordt de linde en een aantal beuken. Deze sluis is van 1785. Dus die is meer dan 240 jaar oud. Is een cultuurhistorisch monument, maar ook een waterstaatkundig cultuurhistorisch monument. Dat is één. Plus dat die nog waterstaatkundig van belang is nu. Deze sluis die zorgt ook voor de juiste pijlverdeling tussen het Vleikanaal en de Luntse Beek. We delen hier echt een grens met elkaar. En eigenlijk, ja, weet je, die liniedijk die loopt van Leusden naar Woudenberg door, maar is wel één dijk. En wij zeggen altijd in Leusden dat we heel trots zijn op de liniedijk. Dus daar hebben we ons dit ook maar een beetje toegeëigend, als ik eerlijk ben. Dus we zitten hier echt voor de keus. Kiezen we voor deze mooie bomen, die misschien nog 40, 50, 60 jaar staan. Of kiezen we voor het volledig herstel van deze sluis. En als ik dan moet kiezen en ik weeg alles tegen elkaar op, dan wil ik dit historisch monument ook over 100 jaar hier nog hebben. Als we die sluis in stand willen houden, en dat willen we heel graag, dan gaat het gewoon niet samen. De bomen, je kunt het ook zien, verdringen het beton, het cement. En uiteindelijk zal dat ertoe leiden dat de sluis het niet overleeft. We hebben natuurlijk wel heel goed gekeken of het nodig was voor het behoud van de sluis. Bouwkundigen zijn gekeken, is natuurlijk gekeken naar de vitaliteit van de bomen. Daarnaast nog even naar de emotie die we kunnen verwachten, want we hebben wel wat uit te leggen. En uiteindelijk toch de knoop doorgehakt. Die bomen die zijn voor Woudenberg en voor de inwoners enorm van belang. Het is, het neemt de CO2 op, het geeft zuurstof af. Het geeft verkoeling, het houdt water vast. Ja, ze zijn enorm waardevol. En daarom is het jammer dat ze toch weg moeten. Ongeveer in 1950, dus na de oorlog, zijn deze bomen pas hier neergezet. Deze Grebbelinie was tot en met de oorlog kaal eigenlijk. Geen bomen. En nu zijn ze er. Ja, en je zou niet meer zonder willen. Wat ik mooi zou vinden is dat de sluis weer geheel hersteld is, de muren weer tiptop voor elkaar, dat ze weer 80, 90, 100 jaar mee kunnen. Dat we het hout van de bomen die we hier moeten kappen, dat we dat gebruiken voor bijvoorbeeld bankjes of voor informatiepanelen, dat dat in de omgeving terugkomt. En dan iets verder van de sluis nieuwe bomen staan die ook weer kunnen tot wasdom kunnen komen, maar die uiteindelijk dus niet een bedreiging vormen over 100 jaar voor de sluis. Dus het is meer een verandering waar we met elkaar toch even doorheen moeten voor uiteindelijk met allemaal, alle belangen bij elkaar, het algemene belang. Heb je nog vragen? Wil je nog iets weten? Neem gerust contact met ons op.